Elke drone moet een zwarte doos hebben, net als vliegtuigen. Dat is het idee van het Hasselse bedrijf Ansecur. Zij ontwikkelde zo'n zwarte doos. Die houdt alle vluchtgegevens bij van de drone. Zo weet de bestuurder dat alles wat hij doet gevolgd wordt en dat hij dus geen onnodige risico's moet nemen. Wel, de blackbox is eigenlijk heel eenvoudig gezegd, we zien het doosje hier aanhangen, is een nummerplaat, zoals elke wagen een nummerplaat heeft, waarbij dat de blackbox laat weten van wie die drone is. Bedrijfsleider Ronnie Kenens toont de zwarte doos die zijn bedrijf Ansecur ontwikkelde voor drones. Die zwarte doos verzamelt alle informatie van de vlucht, van wie er met de drone vliegt tot welke hoogte en snelheid het toestel haalt. En dat kan dan gecontroleerd worden. Op het ogenblik dat iemand weet, is hetzelfde met de wagen. Als je weet van er wordt gekeken van overheidswegen uit van hoe snel rijd ik, hoe gek rijd ik, hoe snel ga ik de bocht in, etc. Dan gaat men inderdaad wat voorzichtiger ermee omspringen. Wij geloven heel sterk als die box op dat toestel hangt, dat die piloot ook gaat ervoor zorgen dat hij de normen gaat respecteren en veilig gaat vliegen. Nu is er in ons land nog geen wet die toelaat dat drones effectief mogen vliegen. Zo'n controleerbare zwarte doos kan dus een extra veiligheidsreden zijn om het wel toe te laten. Want dat drones de toekomst zijn, daar zijn ze hiervan overtuigd. Het bedrijf start in mei ook met een proefproject rond beveiliging. Op het terrein van Essers en Genk zullen dan drones met camera's rondvliegen. Die sturen beelden door naar een bewakingsagent in een controlekamer. En de bedoeling is om inderdaad een drone op het domein, op het dak, in een soort dockingstation te plaatsen, zodat die drone ten allen tijde kan opstijgen, kan naar een locatie vliegen. Stel dat er effectief een inbreker is, die drone gaat de inbreker niet kunnen vatten, maar op dat moment gaat er wel een mobiele securityagent of politie of wat dan ook verwittigd worden om ter plaatse te gaan. Het bedrijf stelt deze nieuwe technologie nu dinsdag voor tijdens een internationale drone-dag op SeaMine in Genk.